Uit de eerste hoorn onthouden bij een beter wat de plakvoen had als uit een boek, zei ze het idee. Ze hebben verhalen ophellen die ze nooit vertellen kunnen. Dat dienen ze jood bij de presentatie. Liek als dat van Henk van der Laan. Die krijgt nooit de bevrijding, 2 vriendjes verleer. Dat ze een handgranaat in al laten gaan. De jonkjes hè, nooit de bevrijding, dat ze Jan en Anne. Jan en Anne. Van ongeveer je leeftijd. Ja, al 4. Ja. En die kwamen om bij het boatje met een handgranaat. Ja, Vies ervan? dat is niet leuk. Nee, ik heb wel zeggen, hè? Ja. De 2 jonkjes winnen on het cent bij achterlitten Duitse vrachtwagen. En daar stonden kisten in of zo, want ik was er niet meer bij. Want ik was naar huis gegaan. En daar in die kisten zaten handgranaten. En daar hebben ze 1 uitgehaald. En zo lopen ze weg en dan gingen ze met knoeien. Ja, toen gebeurde het, hè. Allebei op slag dood. Dramatische, maar ook grappige verhalen uit de omjouwing worden samelen. De verhalen die de band ophellen, die komen op de landelijke website van in mijn buurt. Maar de foto's erbij, we hadden er ook professionele foto's bij. En band kunnen zich opjan als erfgoeddragers. En dan worden ze ook echt huldigen. En dan gaan ze bijvoorbeeld bij een herdenking op 4 mei, gaan ze ook fragmenten van de verhaal vertellen. Dat is gewoon heel mooi om te doen. Nou, dus je hebt wat journalistieke lessen hoor, hè, in wezen. Dus wil je maar als een collega's van mij? Nee. Nee, ja.